als de moeder haar dochter, die net eindexamen heeft gedaan en binnenkort naar Zwitserland vertrekt, haar met een afscheidsfeestje, en dat doet ze samen met ons, waar langs het strand, waar kinderen aan het schat gaven, waar wat dat een hele spannende bezigheid is. In een metamorfose, een vrouw die lang haar heeft en lang haar wil houden. Maar ze wordt echt, we hebben het even gezien tijdens de repetitie, ze wordt prachtig, hè? Dus echt niet te geloven. Ja, dat is heel mooi. Ja. Mari is inmiddels berucht om zijn knipgrage schaartje. Nou, Marisol van Elf uit Almere dacht, ik laat me niet imponeren. Ik heb lang haar en ik wil het ook zo houden. Een extra uitdaging voor Mari om een hele spectaculaire metamorfose van het te maken. Nou, even kijken, Marisol, wie hierachter zit. Wat een haren heb je, zeg. Daar mag natuurlijk wel de schaar in. Nou, niet al te veel. Niet al te veel? Nou, ik heb wel een leuk idee voor je. Maar je hebt vrij lang, zwaar haar, wat natuurlijk snel gaat hangen als het lang is op één lengte. Wil je wat meer volume hebben, moet ik het gaan in lagen gaan snijden. Dat je het ook nog op kunt steken. Ja. En we gaan die permanent eruit halen. Ja. Mari weet nog niet wat voor kleur haar die jou gaat geven, maar... Ja, inmiddels weet ik het wel, Reken. Jij weet het wel? Ja, ik ga ze donker maken. Oh, nou in ieder geval wat ik zeker weet, is dat je een rokje aankrijgt. Want... Je hebt vaak broeken aan, je bent heel sportief. Ja. En ik vind dat het tijd wordt voor iets anders. Ja, ik ben heel benieuwd. Voor het gebruik van mascara veeg deze eerst af aan een tissue om klompers te voorkomen. Marisol, we hebben je haar in lagen geknipt voor meer volume. Maar om extra volume te creëren, gaan we het even voorverwarmen met een krultang. We zetten er daarna een hele grove roller in. We laten het ongeveer 10 minuten inwerken. Zoals ik net al zei, heb ik een rokje voor je uitgekozen. Omdat je heel sportief bent. Maar ik weet zeker dat je ook andere kanten in je hebt. Dus vandaar het slangenprint rokje. We kunnen het een beetje op sportieve manier dragen, met een vest en met een t-shirtje eronder. De rok heeft ook een split en is verborgen met een ritje, maar die doen we nu open. Een kort rokje, strak blouseje, super vrouwelijk en hele sexy schoenen. Het was erg moeilijk voor me om dat haar niet af te knippen, maar ze heeft zo prachtig haar, dus ik heb het in lagen gehouden. De kleur iets donkerder voor een sterker effect. En de make-up heb ik in paarstinten gehouden. Voelt prima bij deze kleding. Mari heeft je haar wat langer gelaten, maar ik kon mijn gang gaan. Dus ik heb je super vrouwelijk gemaakt. Strakke rok, strakke blouse. Nou, ik ben erg benieuwd hoe je je voelt. Nou, ik voel me heel vrouwelijk. Het is iets wat ik normaal niet zo gauw zou dragen. En juist daarom is het denk ik wel leuk om het een keer helemaal anders te doen. Ik ben er heel blij mee. Ja. Mari Ja, heel mooi. Ja, heel mooi. Ik had verwacht dat ze er ook zouden. Nou, we hebben het er net al over gehad. Hoge uitzondering. Marisol toestond haar lang te houden. Maar ze moest wel iets beloven dat ze het dan ook wel goed zou verzorgen. Nou, we laten zien hoe nuttig voor iedereen met lang haar. Lang haar moet je goed verzorgen, want alleen gezond haar glanst en is mooi van kleur. Bescherm het daarom tegen uitdroging om voortijdige slijtage te voorkomen. Gebruik bij het wassen van je lange haar een verzorgende shampoo en een conditioner die je haar niet te zwaar maken, anders verliest het zijn volume. Je haar kan je het beste aan de lucht laten drogen en niet droog feunen. Maar ook wind, zon, zout en chloorwater drogen het haar uit. Hierdoor slijt het haar supersnel. Laat je haar dan ook niet loswapperen als je veel fietst of scootert, maar draag het dan in een staart of vlecht. Als je gaat zwemmen of zonnen, gebruik dan ter bescherming een conditioner die je niet uit hoeft te spoelen. Lang haar slijt ook door wrijving, bijvoorbeeld tegen de stoelleuning en over je hoofdkussen tijdens het slapen. Sla je haar daarom over je schouder naar voren als je gaat zitten en slaap op een satijnen kussensloop dat zacht en glad is.